Vandaag op 1 oktober 2024 wordt de eerste ombudsman van Aruba beëdigd. Zeker een mooi moment, maar het is vooral een belangrijk en historisch moment. Het volk krijgt betere bescherming tegen bestuursorganen en dat is onmisbaar in een democratische rechtsstaat. Ook andere rechtspersonen en organisaties, waaronder nutsbedrijven en organisaties met een taak voor kinderen op het terrein van onderwijs, jeugdhulp, kinderopvang of gezondheidszorg, vallen onder de werking van de bevoegdheden van de Arubaanse ombudsman. Het onderzoeken en behandelen van klachten draagt bij aan het bestaansrecht van onze mensen, waar ze gehoord en gezien zullen voelen. En dat is een belangrijke ontwikkeling voor de relatie tussen de burger en de overheid. Een bijzondere taak waar ik vooral aandacht voor vraag, is het bevorderen van kansengelijkheid voor jeugdigen. Dit is een belangrijke taak voor een ombudsman, die na de benoeming van een kinderombudsman door de kinderombudsman wordt uitgevoerd. Het versterken van de positie van kinderen en jongeren binnen onze gemeenschap is van essentieel belang voor het later functioneren van onze kinderen en jongeren als volwassenen. En goed functionerende volwassenen dragen bij aan een goede samenleving en zelfs een groeiende economie. De welvaart van ons land dient hand in hand te gaan met het welzijn van onze mensen. Mevrouw Bryson, Miss Bryson, ik wil u vooral en uw familie en de gemeenschap waarin u bent opgegroeid feliciteren. Het is een heel grote stap voor Aruba. Niet alleen Aruba als land binnen het Koninkrijk, maar als land op zich. Aruba pa bien. Ik wil iedereen feliciteren. Laat Aruba een voorbeeld zijn voor innovatief werk met betrekking tot deze functie. Umbia Hamas, congratulations.